Hi vrienden, nou ga ik mijn eerste toebroodje maken van Engelse scones met kaas en smeerworst, liverspread. Oké, zoals jullie kunnen zien, hier is mijn Mother's Day English muffin. Ik ga over mij die toebie maken daarvan, maar dat is nog op een andere manier. En dat is met de toaster in, hè. Dat is een toaster in wat ik ga maken. Zo dat wil zeggen, en ga dat maar niet meer rood snijden. Nou, vat ik die mes. Ik snij gewoon prachtig. En niet meer rood. Prachtig. Dan ga ik hem in de toaster zetten. Dat zijn er 2. Nou ga ik laten eerst klaar getoast wordt, niet? Dan ga ik om de volgende villa wezen. Ik ga het doen niet te bruin worden. Hij is goed zo. Hij is goed zo. Dan ga ik nog mijn smeerworst opzetten. En liverspread. Nu wordt het opgesmeerd. Masih. Dan ga ik mijn kaas opzetten. Dan kom ik aan in het boord. En daar is hij. Zo, hier zijn. Hier zijn, hè. Ik lap het niet. Bijna lekker. En dat is nog mijn muffins, scones, kaas toebroodje. Zien jullie weer, hè?